zouden zijn. En dat we ons bevinden op een onbekend terrein. Vinden wij de weg wel terug, zonder mijn hoofd rust op jouw schouder. Ook al ben je dan wat ouder, maar dat maakt me niet echt uit. Ook al is er niet echt bij. Jij en ik is altijd beter dan alleen ik ben met jou. En jij hebt mij aan de zij. We zitten hier vandaag op ScenesConnected in Maastricht, georganiseerd door Sander van der Sluis en Stefan Bertelet. Dit is een typisch voorbeeld van wat crowdsourced kan opleveren. Mensen die zelf iets doen, mensen die zelf iets willen organiseren. En het varieert van muziek, DJ's, bandjes, tot kleinkunst, tot mensen die zelf met een initiatief komen en gewoon zeggen van nou weet je, dit lijkt me nou tof om te doen, dat gaan we doen. En dat past allemaal binnen één concept en dan krijg je uiteindelijk gewoon een te gek festival. Ja, hij weet het niet. Ja, klein dingetje, ja, hoort hierin. Doet het niet, is kapot. Wat? Ja. Daar heb ik er toch niks aan? Nee, maar ik bedoel, dan kan ik toch niet bellen? Dat kan je zo doen. Ga maar, dan maak je zelf lawaai. Kom op de bal. Hé, wacht eens. Ik kan ook bellen met de telefoon. Goed zo Quinten, blijf maar oefenen. Dus dan laat je het op de glasplaat gieten, giet je de rest eraf en dan door die eten gaat hij heel snel, gaat hij eigenlijk, dat is vluchtig, 32 graden. Dus dat droogt dan in. En voordat het droog is, doe ik hem in een bad met zilver. One more time. 1/3.